Dit is een modelwenning die we voor junioren inricht hebben. Om even de mensen een beetje een idee te geven wat hier al hier mogelijk is. En er zit een keuken in, er zit een koelkast in, inductiekookplaat, afzuigkap. Oer een paar weken wen je de weer meesken in het Jeddere Zwargcentrum, de Spieker, internaat. Zo'n 4 jaar stiet het gebouw leeg. Er wienen meerdere plannen en eigenaars. Maar uiteindelijk had de Spieker Assen weer een wenbestemming. We hebben nu 2 vleugels qua begane groen hebben we klaar. Daar zitten zo'n 20 studio's in en 2 appartementen. En in de rest van het gebouw zal er een mix komen van studio's en appartementen. Dus in totaal denk ik dat we om de 20 wooneenheden komen. Er komen ook meer skippelijke ruimtes in de Spieker. Het is de bedoeling dat er alle jaar verschillende huurders in komen. Jong en oud, nijsen kwam er bij je. En dan kwam er ook de helpende hand te steken. Het is net alleen bij je, dus je komt ook commerciële ruimtes, dus voor ZZP'ers of kinderdagverblijf. Dat is inmiddels rond. Dat gaat van augustus gaat het hier los. Dus het zal een mix worden van bewoners. Er is een soort belangstelling voor de Spieker. Op de Iependij verleden weken kwamen een paar 100 mensen aan. Ek dwarfsbelang Ternaat is wies met de nieuwe bestemming. We zijn blij dat er iets gebeurt mee wat echt ook voor het dorp is. Er komen woningen in voor ouderen en voor jongeren. Dus je hebt eigenlijk twee knelpunten pak je eigenlijk. We hebben ook verhalen gehoord over de schoonheidsspecialisten. Misschien nog wel een kapper. Dus leuk. Wat weer een middelpunt. De eerste bewoners worden deze maanden al verwachten. In november moeten alle werkzaamheden klaar wezen.